hele goede middag. Het is vandaag maandag en wij zijn inmiddels in Sanur. Wij zijn dus vanochtend vertrokken vanuit Ubud naar Sanur. En we hebben echt 3 superleuke dagen gehad in Ubud. De laatste dag heeft trouwens de hele dag geregend. Dus we hebben echt heel weinig gedaan. Dat heb ik eigenlijk ook helemaal niet gefilmd. Maar we hebben eigenlijk voornamelijk gechilled. We hebben een massage genomen. We hebben heerlijk gegeten. Eigenlijk gewoon lekker een chill dag gehad. Wij zijn vandaag in Sanur. Het weer is hier best wel lekker eigenlijk. Ik heb nog geen donkere wolken gezien hier. Ik weet niet of je het hier misschien een beetje herkennen van onze vorige Bali vlogs. Want ja, het komt best wel bekend voor in mijn vlogs. Maar we zijn dus voor de 2e keer in dit hotel. We hebben dus 2 jaar geleden het hotel ook geboekt. En het beviel ons echt zo erg dat we het gewoon weer hebben geboekt. En het is gewoon echt een fantastisch hotel. En jongens, ik heb eindelijk weer een badkamer binnen. Maar ik denk dat ik even straks een roomtour ga doen vanaf de deur naar binnen. En dan zien jullie alles wel eens wat beter. Dus ik was een beetje begonnen met mezelf klaar te maken. Ik heb make-up gedaan, mijn haar gedaan. Geen zin in krullen, want ze is zo benauwd. Ik heb mijn haar vast gedaan. Mijn nieuwe oorbelletjes die ik heb gekocht bij de H&M. We hebben gisteren ook trouwens geshopt toen het regende. We zijn dus even naar een shoppingmall gegaan in Seminyak. En daar heb je dus gewoon shoppingmalls. Dan kun je lekker binnenwinkelen. We zijn naar de H&M geweest, we hebben heel veel dingen gescoord. En we zijn naar de supermarkt geweest, ook heel veel lekkere dingen geshopt. Heel veel wierook trouwens gehad gisteren bij de supermarkt. Love it. Misschien ook leuk om te laten zien wat we hier dus gratis van het hotel krijgen. Ik vond het best wel leuk, want nu hebben we nog niet zoveel gehad. Je krijgt hier per hotel wel altijd iets gratis of zo, maar niet zoveel. Dat vond ik wel leuk. Okay, let's start. We hebben dus elke dag gratis afternoon tea. We hebben 1 gratis fotosessie dat we gedaan bij het vorige hotel. Dat was echt zo mooi gelukt. Fotografen hier zijn echt goed. De rest hebben wij dus 15 minuten gratis behandeling bij de spa. We hebben 2 gratis meals eigenlijk. Voor mij en voor Nes. Daar kunnen we dus vandaag gratis dineren in het hotel. En je hebt dus de hele dag door gratis water. En ik heb mijn nieuwe badpak aan. Ik wil heel graag nog een aparte shoplog maken van Bali. En daar ga ik dus bespreken waar al mijn badpakken en zo vandaan komen. Want mijn nieuwe badpakken komen gewoon eigenlijk allemaal uit Bali. Ik vind deze kleur badpak echt zo mooi. Niet normaal. Ik vind het heel mooi deze kleur. Deze is echt niet normaal. Je zag het niet goed, maar I love it. En natuurlijk gouden details. Nesim is back, bitches. Wat heb jij gedaan? Nesim is aan de gym geweest. Ik heb 9 kilometer hard gelopen. Ik heb de laundry weggebracht. En ik heb de scooter op gehad de hele week. Yeah, goed zo. Yes, yes, yes. Hallo. Nou, jongens, dit is onze hotelkamer. Dit is de douche. Oh, je ziet hem niet. Dit is de douche. En dan hebben we hier een heel mooie bad. Ik ga hier zeker gebruik van maken. Ook al hou ik niet eens van een bad. Hij is wel groot, jongen. Weet je hoe lang het gaat duren voordat deze vol is? Nou, toilet is onze kast. En ik weet niet of jullie deze badjas herkennen. Onze beroemde badjasfoto van Bali van 2 jaar terug. Nou, hier een beetje de bar. Drankjes. Lekker hoor. Ik kan lekker koffie en thee zetten. Onze king size bed. We hadden eigenlijk verkeerd geboekt. We hadden 2 persoonsbedden geboekt. Dit is veel compacter. Heel fijn. Oh ja, tuurlijk. Je hebt 2 grote bedden. Ja, tuurlijk. Dit is ons balkon. Hier hebben we een bedje. Heel cute. 2 jaar terug waren we helemaal, nou, op de eerste verdieping. Maar dus op begane grond heb je dus ook van die kleine kamertjes met gelijk een zwembad. Maar wij gaan dus naar een zwembad helemaal daarachter met een barretje en zo. En die is ook echt heel erg tof hier. Guys, ik heb me even omgekleed. Ik heb zo'n strandjurkje aangedaan. Ik heb mijn strandtas mee die ik gewoon van het hotel heb. En ik heb mijn witte slippertjes aan. En wij gaan naar het zwembad hier. En het grappige is, dat we er 2 jaar terug ook waren. Dat we niet eens wisten dat het zo'n grote zwembad was. Dus een beetje. We waren hier een week. Dus best wel verschillend dat we het nu pas ontdekken. Kijk jongens, dit zijn dus de hotelkamers aan de pool. Hier heb je de gym. Hier is de spa. Hier heb je Nessie zonder zwembroek, want het is allemaal bij de vuile was. En hij heeft zo'n strakke Gaylord shortje aan. Heel mooi. Dit is restaurant nummer 1. Dit is de tree bar. En dit is het zwembad. Kijk hoe mooi het zwembad is. Dat hebben wij gewoon helemaal gemist vorige keer. Dat is zo leuk. We hebben hier een barretje. Press for service. Heerlijk. Dit is een cocktailtje. Natuurlijk zonder alcohol. Dit is best wel gezond. Hier zit dus in ginger, lemon, gember, fresh en munt. Gember, limoen, munt en spaarrood. Dat is hem.
macaron. Yes. Please. Thank you so much. Mijn salade met garnalen. Everything is well. Yes, thank you very much. You're welcome. Thank Echt een beetje rot, want in de chicken Caesar salad van Nessie zat er dus gewoon varken in. Ze heeft hem teruggestuurd, want het stond niet op menukaart dat het varken was. En ik ben het gewoon zo aan de kant aan zetten, want ik eet sowieso geen varken. En de fresh spring rolls zijn op en die waren top. Ik heb even mijn badpak uitgedaan hieronder, want het was echt koud aan het worden. En ik heb even gewoon iets anders aangedaan, want wij gaan nu richting massagesalon. En we gaan lekker op de scooter. Nessie heeft hondenvoer mee, hij wil het heel graag zeggen. We hebben hondenvoer gekocht bij de supermarkt. En We gaan honden zoeken. Er zijn nog genoeg van op straat. En die gaan we lekker voeren, want als we dus tegen ze praten, dan komen ze meestal gelijk achter ons aan. Want ze dan denken dat we eten hebben. Maar ja, 9 van de 10 supermarkten heeft gewoon hondenvoer. Dus we hebben hondenvoer gekocht en we gaan ze lekker voeren. Ik vind het echt heel erg leuk. We hebben het al eerder gedaan in Ubud, was dat, hè, Nes? Ja. In Ubud. En dat was echt zo leuk om te zien. Die honden worden er echt zo blij van. Amane, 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 amane. Amane, aman, aman. Dus je naar Hairani. Kom eens even wat je hoort. Nee, nee, wow. Hij is een beetje big, hè? Hij is echt groot. Even een ander proberen. Ja? Ew, deze stinkt. Ja, schat, ze stinken allemaal. Weer even een stukje. Ik moet stoppen met vloggen van je... de man. Ja, dan kan ik want je... Want ik moet iets privé doen. Nee. Dag. Krijg jij stress als ik vlog? Terwijl je het aan het doen bent? Ja, want dan lijkt het alsof er druk op mij komt. Jongens, in onze eerste stap. We waren onderweg. Toen kwamen we deze twee hondjes tegen. Rustig. Ja, eindelijk. Oh, man. Nog meer hondjes hier. Huh? Nee. Nee. Wij zijn bij een massagesalon. Dat is zo grappig. Elke keer als we binnenkomen, komt er een man achter Nessie aan om hem te masseren. En dan zegt hij altijd, no, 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 I want no man. Wij zijn net terug van de massage. Ik heb even mijn haren gewassen al in het water, omdat ik natuurlijk heb gezwommen. Geen zin om helemaal uitgebreid te wassen. Maar wat ik nog wel zeg over de massages hier. Het is echt zo verschillend hoe ze zijn. De ene keer zijn ze echt fucking goed voor een spotgoedkope prijs. En de ene keer betaal je meer en is het gewoon shit. En vandaag had ik echt een vrouw die er volgens mij geen zin in had. Maar ach ja, boeien. Na de massage is het ook wel helemaal onder de olie. In de ene salon was het dus wel af en de andere salon niet. Dus we gaan nu lekker douchen. En daarna gaan we uit eten hier in het restaurant. Omdat wij nog van die bonnetjes hebben gekregen. It's time for dinner, bitches. Yes. Yes. Dat is zo mooi in de avond. Want dan ziet alles er zo uit. Magisch. Wat? Lopen we goed? Die kant op. Beste bij het restaurant. Naast een zwembad. Jongens, dat hebben we gekregen, maar we hebben helemaal verkeerd besteld. Wij dachten we krijgen gewoon een visgerecht. We hebben niet goed gelezen, maar dat is gewoon pasta. We hebben lekker gegeten, we zijn nu in de hotelkamer. We hebben dus net foto's gemaakt. Ik laat je even zien, Polaroid foto's. Kijk, ik ga stuk. Nessie in bad, met daarvoor mijn badpak. Deze foto van ons. Het waren gedwongen foto's trouwens. Ik moest forceren van Nessie om op de foto te gaan. Ik had helemaal geen zin. En dat is ook een gedwongen foto van Nessie. Guys, ik ben echt kapot. Dus ik denk dat deze avond wel een beetje klaar is. Ik ga zo even editen. En ik denk dan gelijk richting bed. Dus dan zie ik jullie heel graag morgen weer. Ik hoop dat jullie dit een leuke vlog vinden. En dan tot morgen.